Heb jij soms financiële zorgen? Helaas ben je niet de enige. Vorig jaar is het aantal dak- en thuislozen opnieuw gestegen. En het stereotype beeld dat een dakloze een oudere man is met een alcohol- of drugsverslaving klopt al een tijdje niet meer. Bij ons staat Moesti Onlen, oprichter van VZ2 Homey. Moesti, jij helpt al jaren dak- en thuislozen. Voelen jullie ook de stijging in het aantal daklozen? Ja, die blijven we voelen. Als we kijken, we zijn 6 jaar geleden gestart met 1 caravan en vandaag de dag hebben we 9 opvanghuizen, hebben ook een 17-tal burgergezinnen. Dus we blijven maar aanbod bijcreëren en de aanbod dat blijft ook ingevuld worden. Dus het is echt wel zo dat we dat in stijgende lijn zien, ook in de dak- en thuisloze tellingen die voorkomen. Dus ja, het is helaas jammer om te zeggen, maar mensen worden nog steeds dakloos en ze zijn steeds jonger dan dat we oorspronkelijk eigenlijk dachten. Heb je een idee hoe het komt dat die cijfers zo blijven stijgen? Ik denk dat er verschillende redenen zijn waarom mensen dakloos worden. En een van de belangrijkste en de voornaamste is vooral die toegang tot die woonmarkt. We zitten echt wel met een wooncrisis. Maar ik denk ook dat er heel wat mensen uit nieuw samengestelde gezinnen dakloos worden. Jongeren uit de jeugdhulp worden dakloos. Maar het is vooral, het begint eigenlijk met een beschikbare plek hebben. Maar ik denk dat het daarmee te maken heeft. Dat is mijn visie. Jij startte je VZ2 ooit met 1 caravan. Vertel eens, hoe ging dat? De opstart was een beetje moeilijk in het begin, omdat mensen toch zoiets hadden van oei, is dat wel menswaardig om jongeren in een caravan te hebben, maar het was beter een caravan dan geen plek, dan op straat te moeten vertoeven. Maar als we zien vandaag de dag zijn we echt wel groter geworden en hebben wij 9 opvanghuizen, hebben ook 17 burgergezinnen. Dus we zien dat we het aanbod steeds moeten verruimen om aan die stijgend aantal dak- en thuisloze jongeren te voldoen eigenlijk. Van waar komt jouw passie en drive om hen te helpen? Ik denk dat het vooral komt omdat ik het belangrijk vind dat mensen een dak boven het hoofd hebben. We hebben nu eenmaal mensenrechten in ons land. En het zijn jongeren die uit een heel kwetsbare situatie komen. Die kunnen we toch niet in een rijk en welvarend land op straat laten vertoeven. Ik heb ook een moeilijke periode gehad waarbij dat ik ook thuisloos ben geweest. En ik wil graag gewoon iets terugdoen aan de maatschappij. En ik wil vooral eigenlijk dat jongeren niet op straat moeten vertoeven. En ik eigen dat mezelf wel een beetje toe, maar ook onze organisatie, ja. Hoe ben je zelf op straat beland? Door een moeilijke thuissituatie. Maar als ik kijk vandaag de dag heb ik het wel terug heel goed bij mijn thuis. En ben ik een beetje het zonnetje thuis geworden. En ben ik wel blij dat die banden met mijn familie ook hersteld zijn. Dat wil ik ook wel meegeven als boodschap naar de jeugd toe. Of naar iedereen trouwens. Het is niet goed om in conflict met iemand te zitten. Uw familie is belangrijk. Uw context, dat gaat heel je leven lang mee. Ik denk dat het belangrijk is om, als er conflicten zijn, om die proberen recht te zetten. Zodat je ook op hun kunt terugvallen wanneer het nodig is. Ja, als iemand in je omgeving bijvoorbeeld op straat terechtkomt, hoe kan je die mensen dan helpen? Je kunt ze doorverwijzen als eerste. Ik denk dat het belangrijk is dat we jongeren doorverwijzen naar laagdrempelige verenigingen, zoals een overkophuis, zoals een jongerenadviescentrum, het JAX. Maar ook naar het OCMW uiteraard, want we zien, OCMW's die hebben daar een heel belangrijke rol in het kader van hun lokaal sociaal beleid die ze voeren. Maar je kunt ook zeker een vast contact opnemen met VZ2 Homey. We zijn ook 24/7 bereikbaar. En dan kijken we samen van wat heeft die jongere nodig. Als het zeer acuut is, in het hier en nu, dan vangen wij ook in het hier en nu op, als er geen andere opvangmogelijkheid is. En als je zelf op straat terechtkomt, dan moeten ze ook jullie contacteren. Ja, zeker en vast. Wat zou jij in de toekomst nog graag zien veranderen? Wat zou ik willen zien veranderen? Ik moet zeggen dat ik heel wat zou willen zien veranderen. Ik denk dat we al zeker goed werk verrichten. Met alle partners in het veld trouwens, maar ook met lokale besturen, politie die toch wel hun best willen doen. Maar ik denk dat we nog meer aandacht moeten hebben op het probleem, dat we niet zomaar mogen wegkijken, dat we het moeten erkennen. Ook in die kleinere gemeentes zijn er dak- en thuislozen. Ik denk dat we meer moeten investeren in de doelgroep en in de maatschappelijke problematiek van dakloosheid. En dat we onze verantwoordelijkheid daar ook in opnemen. Als we daar eens mee zouden beginnen, en vooral als eerste actiepunt, meer stenen, meer panden erbij nemen, met ook wel de nodige begeleiding aankoppelen, dan ben ik ervan overtuigd dat we dak- en thuisloosheid de wereld zouden kunnen uitroeien zelfs. Super, dank u wel voor de uitleg, Moesti. Alles hierover kan je ook nog eens lezen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.